De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. Toen Jezus zich weer op weg begaf, kwam er iemand aanlopen die zich voor hem op de knieën wierp en vroeg: Goede meester, wat moet ik doen om het eeuwig leven te verwerven? Jezus antwoordde: Waarom noemt ge mij goed? Niemand is goed dan God alleen. Ge kent de geboden. Gij zult niet doden. Gij zult geen echtbreuk plegen. Gij zult niet stelen. Gij zult niet vals getuigen. Ge zult niemand tekort doen. Eer uw vader en uw moeder. Hij gaf hem ten antwoord: Dit alles heb ik onderhouden van mijn jeugd af. Toen keek Jezus hem liefdevol aan en sprak: Eén ding ontbreekt u. Ga verkopen wat ge bezit en geef het aan de armen. Daarmee zult ge een schat bezitten in de hemel en kom dan terug om mij te volgen. Dit woord ontstelde hem. En ontdaan ging hij heen, omdat hij vele goederen bezat. Toen liet Jezus zijn blik gaan over zijn leerlingen en zei tot hen: Hoe moeilijk is het voor degenen die geld hebben het koninkrijk Gods binnen te gaan. De leerlingen stonden verbaasd over wat Jezus zei. Daarom herhaalde hij: Kinderen, wat is het moeilijk het koninkrijk Gods binnen te gaan. Voor een kameel is het gemakkelijker door het oog van een naald te gaan dan voor een rijke het koninkrijk Gods in te komen. Toen waren ze nog meer verbijsterd en ze zeiden tot elkaar: Wie kan dan nog gered worden? Jezus keek hen aan en zei: Dat ligt niet in de macht der mensen, maar wel in die van God. Want voor God is alles mogelijk. Daarop nam Petrus het woord en zei: Zie, wij hebben alles prijsgegeven om u te volgen. Jezus antwoordde: Voorwaar ik zeg u, er is niemand die huis, broers, zusters, moeder, vader, kinderen of akkers om mij en om de blijde boodschap heeft prijsgegeven, of hij ontvangt nu, in deze tijd, het 100-fout aan huizen, broers, moeders, kinderen en akkers, zij het ook gepaard met vervolgingen, en in de toekomstige wereld het eeuwige leven. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Kent u ook van die mensen die hun invloed zelfs jaren na hun dood nog kunnen doen gelden? Figuren waarvan het gedachtegoed voortleeft in de volgende generaties. Beroemde schrijvers, politici. De kerk kent ook haar beroemdheden. Mensen die de kerk bevend beïnvloed hebben. Ze hebben geïnspireerd door Jezus grootse dingen tot stand gebracht. Ordestichters, hervormers, pausen, kardinalen, priesters, leken, mannen en vrouwen. Ook de kerk van nu kent die mensen. Hun invloed ervaren we ook tot op de dag van vandaag. Moeder Teresa, Pater Pio, Marthe Robin. Deze laatste, Marthe Robin, heeft veel invloed gehad op de vernieuwing en verdieping van het christen zijn onder de gelovigen in Frankrijk. Marthe Robin staat namelijk aan de wieg van vele nieuwe gemeenschappen binnen de kerk van Frankrijk. Eén daarvan is de Foyer de Charité. Mijn priesterbroer is lid van die gemeenschap. De Foyer wil een gemeenschap zijn die het evangelie allereerst zelf beleeft. Gasten kunnen vervolgens daarin delen, met name door het volgen van een retraite, een stil weekend of een stille dag. Een belangrijke naam binnen deze vernieuwende kerkelijke bewegingen in Frankrijk is ook nog altijd Theresia van Lisieux. Ook al is deze vrouw nu al meer dan 100 jaar dood, haar invloed binnen de kerk is nog altijd voelbaar en tastbaar. Theresia van Lisieux. Wat maakt haar zo bijzonder? Oppervlakkig bekeken kunnen we het antwoord geven dat geldt voor alle beroemdheden. Ze was een onafhankelijke mens
met meer dan middelmatige prestaties. Maar voor ons gelovige katholieken is Theresia van Lisieux meer dan een onafhankelijk mens met bijzondere talenten. Ze is een heilige. Maar wat maakt nu een beroemdheid tot een heilige? Want de kerk kent beroemdheden die bepaald geen heilige waren. Kardinalen zoals Richelieu en Mazarin, hervormers zoals Luther en Calvijn. En niet te vergeten vele pausen die een stempel op de kerk gedrukt hebben. Ze worden met respect herdacht, of toch in ieder geval bestudeerd, maar het zijn lang niet allemaal heiligen. Wat is een heilige? Waarin is een heilige groot? Het evangelie van deze zondag geeft ons een antwoord. En dat antwoord staat haaks op wat de wereld groot en indrukwekkend noemt. Jezus zegt namelijk, wil je volmaakt zijn? Eén ding ontbreekt je. Doe alles wat jezelf groot maakt weg. Durf klein en niets te zijn en dan volg mij. Zoek je rijkdom en levensvervulling in God. Deze boodschap richt Jezus vandaag tot de rijke jongeling. En die jonge man was al goed op weg om een echt leven met God op te bouwen. Hij onderhield de geboden en dat op zich was al geen kleinigheid. Daarnaast was hij rijk. Hij bezat vele goederen. Deze jonge man bezat dus alles om bepaald niet op te gaan in de massa. En zich bewust van zijn succes meldt hij zich vol vertrouwen bij de Heer. En wat doet Jezus? Hij nodigt deze jongeling uit om alles wat zijn leven tot nu toe uitmaakte, weg te doen. Mens, ontdoe je van je eigen succes en zoek je rijkdom alleen in God. Maar wat maakt die rijkdom van God dan uit? Het evangelie schenkt het ons vandaag in één klein zinnetje. Er staat daar namelijk, toen keek Jezus hem liefdevol aan. Jezus keek hem liefdevol aan. Door die liefdevolle blik werd Theresia van Lisieux geraakt. En daarom liet ze zich uitdagen door die Heer. Ze trad in op jonge leeftijd en ontdekte voor zichzelf de kleine weg van Gods liefde. Dat wil zeggen, alle kleine dingen doen in het vertrouwen dat ze groot zijn in Gods ogen. De laatste willen zijn, niet opvallen, altijd vergeven. En dat alles uit liefde voor de Heer. En hier komen we als vanzelf bij de grote invloed van deze kleine heilige terecht. Theresia leefde namelijk in een tijd waarin het onderhouden van de geboden hoog werd aangeslagen. Groot zijn dus door eigen prestaties. Ik heb de geboden onderhouden. En daar hoeft op zich niets mis mee te zijn. Maar christen zijn valt niet samen met het onderhouden van de geboden. Nee, christen zijn mag veel meer betekenen. In Gods liefdevolle blik jouw rijkdom ontdekken. God de ruimte geven. Theresia wist zich onder alle omstandigheden geborgen in Gods hand. Ze zei letterlijk, al had ik alle doodzonden op mijn geweten, ik zou mij toch vol vertrouwen in de armen van God de Vader werpen. Hij is de barmhartige, die mij vol liefde aankijkt. En deze overtuiging heeft veel mensen kracht en moed gegeven om toch telkens opnieuw na een mislukking weer op te staan. Opnieuw te beginnen, om de rijkdom daar te zoeken waar ze blijvend is. Mogen de voorspraak van de kleine Theresia ons geven dat velen opnieuw de rijkdom van een leven met God mogen ontdekken. God, die ons in Jezus liefdevol blijft aankijken. Amen.